Een actie zit als aan het woord verborgen eigen dagen. De polariteit van Mike's verandert, dokken erin klappen. Mijn versen zijn diepe plassen en is collectieve tronen dallen. Elbe mist een essentiële toekomstige waterval. Mijn zin zie lekker gecontroleerde explosie in een route door je brainbone. Zoeken dat er emoties voor een vaste klam. Soms komen ze aan in kleine dosis en andere kisten slow is dat ze alles binnen plat zo stam. Iedere tekst is afhankelijk van de luisteraar. Wat dat voor iemand nieuw is voor een ander al uitgeklaard. Dus just de snor is bij iedereen een ander. En soms raak je niks en ander keer slingeren en meanderen. De woorden tot die ene plekken waar dat ze gezocht worden. Waar dat ze nooit geblikken en de pin wat oplossen. Fragmenten reizen soms tot diep in de kosmos. Waar dat ze anderen tegenkomen en zo de wacht kan aflossen. Dat hier in cirkels draait is zeker lijkt mijn passerpunt. Die in het centrum van de actie nooit zijn eigen stappen gunt te zetten. Maar roerloos ontsnapt aan de vaste druk. Dat komt de keen bij de ding nog niet op eigen as berust. Ik kom me vast te binnen in tand tot aan mijn tand breken. Of dat mijn toen een zwarte blokker is om dan kan vlammen sprayen. Of doet dat ieder stille en minuut geleden is getransformeerd naar verbale betekenis en klankreeks. Ik zeg ridder, maar toch kom ik hier een land spreken. Voor iedereen die steekt en dan zomaar wel de band smeden. Niet in dat is wereld, alleen maar de drive. Voor te connecteren door moeten we meedoen met de vibe. Zo houdt langs het leven. Zo hou weer misschien nog zin en mijn koor misschien nog kennen. Dat er nieuwe dingen aanbrengen. Die is kom kracht geven, maar niet te veel scrollen op je smartphone. Je wilt het die eens aan de wand lezen. Elke stap is het begin van een compleet verhaal. Het is geniaal dat de kleine dingen het gros belang geven. Want het is ook dat dus vrij rap kunnen op beneden. Al de weuze miserie al tot eentjes van angst weven. Ik ban leeg over sausjes naar de prullenbak. Ik geef niet van aandacht aan kinderachtige bullenbak. Er is geen dit genoeg van dit flauwekul te steken of te reflecteren op dit die onbenullig blij. Ook schrijven trekken me van al die dingen niet aan, maar ik kan het halven. Ik heb weinig motivatie nodig, is er nog wat dit beschikbaar. En ik vervolgens niet de man zich erop bedolven door het drang voor inspiratie te verwoorden. Een pen en blad is al dat je nodig hebt voor een verhaal te schrijven. Voor personages te creëren, in de aandacht ritmen. Voor een theorie te bewijzen of voor je liefde te uiten. Tegen het wien dat je nabij het blijft ontweten het onzekerheid. Een pen en blad zijn ingrediënten die kunt openkomen in zoveel verschillende gerechten. Kun manifesteren in een soort van Vincianse schetsen. Of in een gesprek tussen twee oude maten die wat kletsen. De kracht zit niet in die twee zaken, maar de link ertussen in die beide leven geeft en met elkaar verbindt. Is de schrijver of die enorm of jonge pennenvriend. Ieder artiest die met een pen en blad zijn eigen stemmen vindt. Het is de leegte van het canvas die het vuil aan potentieel maakt. De kansen dat er door het tafereel start is zoveel malen groter dan te midden in een rimboe van vooraf bedachte niet gerelateerde stijgen inhoud. Koestert de rest die vereist is voor eigen actie en creage verlof vervolgens vlucht van de eigen dakje. Vertrouwen in het minime, het rauwe expressieve dat ontstaat dat je afgaat op de flow en de expertise van het moment. Zeker het is nooit de stimulans voor te kunnen groeien, zelfs als je kunt bewaren over balans. Het is pas als je niet in van evenwicht meer dat je er gaat zoeken. Pas om de bib zo sluiten dat er nooit zo zin aan boten. Meeste in het leven ligt rechten voor zijn neuzen, maar iets zien verloopt niet automatisch. Nee, er is een keuze dat we voor onszelf maken. Elk blad bevat de mogelijkheid voor elk verhaal of tekening te baren die maar mogelijk blikt. Het was Michelangelo die David in de rot zag. Nu zat er al millennia verschomen, was er plots klaps. Het was Michelangelo's blik die het kost grippen. We moeten niet anders spacen, we moeten leren anders kijken. Lijkt de toeschouwer in de kwantummechanica. Een bewuste blik op iets is beter dan dat er wordt over nagedacht. Laat dus bewust zien, leren aan ons nageslacht. En even prioritair, maar alleen mathematica. Was zoveel nodig voor in het leven op te rekenen. Buiten wat je op school leert. Jezelf verdedigen tegen jezelf is zelden een onderwerp in de lespakketten. Ze sprints en marathons, maar veel te weinig estafetten. Het is letters zetten dat me dagelijks genot verschaft. Ik bestuderen zelden het traject dat uit mijn hoofd komt stap. Ik laat me glimmen zonder dank het wel vervormen of snappen. Zodat met maximale wissel komt verrassen. Het is lekker ketting domino's. Moment dat de reeks in beweging wordt gezet. Vult direct de grote overhoop. Het varieert per situatie sowieso. Soms is het deksel van de pot gerukt omdat het gerecht anders zou overkomen. Iedere situatie vraagt zijn eigen aanpak. Elk gesprek verdient in essentie evenveel aandacht. En ieder kunstenaar vereist zijn eigen type canvas voor het potentieel te kunnen verzilveren die in zijn hart wacht. Zo overbrug
krijg je vlot een innerlijke afstand. Ontwaak je in de charme van je geestelijke grasland. Voordat je de resultaten van het kloppen van je hart vangt. Zo weinig die het weten, maar zoveel die ervan afhangt. Het is via tekst dat ik tot het diepste van mezelf gewoon in het moment is lik of dat ik in het midden van de wereld stond. Is lik of dat de mondiale as vanuit mijn hart starten rond de aarde kronkelt. Lekker planetaire wenteltrap. Alles hangt vast in metafysische verstrekkingen. Essence hebben het universum tot tussen beschikking. Met elke penstrook hok in onbekende richting. En kan ik overal belanden, er is geen plannen voor verplichting. Doppen, ik was op een imaginaire schilderezel. En ik zet een rustig stappen neer. Verstilde wegels, kom dan zo terecht tussen vrije vleugels en wilde wezels. Weg van de beperking, limieten en ongewilde regels. Ook creëren is te danken in een vacuüm zitten. Zodat er een juiste balans tussen licht en schaduw is. Zodat er niet van buiten of me komt verstoren. Maar alleen de potentie tot woorden of voor het raam ligt. Hoeveel zin zou de toekomst nu nog herbergen? Hoeveel woorden zitten er nog verborgen? Hoeveel versen zijn er überhaupt nog mogelijk? Hoeveel onderwerpen liggen ergens nog te slummeren? Het is onbeperkt, onbegrensd, bewegelijk nog dieper dan de psyche van de mens. Hoe metelijk de diepte van een les bepaalt het beeld dat we ontdoen. Soms schevig en intens, maar soms ook vaag genoeg voor iets van iets vreselijks te behoeden. Ik zoom in op een fragment van een momentopname van ieder bar. Zonder principes kreeg ik hersenschade, dus beperk het me tot juist de kern en het centrale doel van mijn project. Zodat ik de energie heb en de kerncentrales om mijn onderneming te doen slaan. Tot resultaten komen zonder een redenering te moeten maken. Puur op het gevoel probeer ik al verbeelding te geraken. Die de voedingsbodem is vooral me geschreven verslaan. Ik neem een vraag tot een uitgesproken antwoord. Maar af en toe kom ik ook vast te zitten tussen Nederland. Is ik dank ik tegenslaan ze, want er is juist nog maar tegenslaan. Waarin dank ik helaas verdwin. We ondermin veel al uw eigenste succesverhalen. Dus een handeling te deed erachter niet correct vertaal. Ze willen neerslagen, bluffen met proces herhalen. Op dat dus het twijfels, dus persoonlijk het traject bepalen. Ik schraap mijn restjes stal te horen dan ik het tegenkom. Ik vang ze op al worden druppels in een regenton. Iedere kleine anekdote was misschien de reden waarom dat ik in het verleden gedreven nieuwe cd's begon. Soms start het met een vrij simpele rekensom of de regel van 3 voor tot een compleet idee te komen. Soms is de race een medeklinkers in een reeks die mijn intuïtieve geest stimuleert, al was het een levensbron. Het geeft me een nieuwe reden voor zin op een beat te smeden. Het inspireert me onmiddellijk, dus bemiddelijk en wikkel het mijn woorden tot een lyrisch schilderie dat ik in een geliefde geven, like een familiale medaillon. En peloton op deze hoogtes, enkel soloisten die er nodige discipline tot deze hoogtes ritten. Niet overleden, maar ook niet weten. En aan de hand van lyrische methodes en methodieken niveau bereiken. Soms zoek in het dromen nieuw betoog bewissen of tijdens de dag overdriven. En 7 strofes schreven elke 37 minuten een nieuw prototype van een fotorealistisch, metaforisch, logisch ritme stoïs aan elkaar brein. Lijkt dat Nietzsche was toen penetreren met de pen tot verre in de diepste kroeg. Omdat het al te bien net ik ben onsimpele details stopen tot verbale verhaal omdat ik op een beat zet. Soms overdovend lekker gele lude feedback. En soms geruisloos lekker kat die je prooi gezien hebt. Of overblindend lekker hemel vul met vierwerk. Beladen met de hoofdverwachting ik wie je diermerk. Soms typ ik teksten en soms zie ze mijn papierpen. Soms heb ik je onder alles omdat ik niet in te verlezen. En like Dovi bluff ik rappen ook al zat het met de piepstem. En bluffen delen al was er in het geheel niet meer dan 3 fans. Soms wist ik dat een vers geschreven is met prikkeldraad uitstekend en afstotend te prikkelend voor de middelmaat. Soms zit het simpel in elkaar en is er geen voorvereist voor in een paar seconden werkelijk begrip daarvoor. Soms kut je uit het niks verrassend, ik het destillaar zit in mijn hoofd van vroeger van in het begin van het middelbaar. De beste ding ter wereld is zelden en wisselbaar, want hiphop is er voor me 6 op de dagen dank minder baar. Het ondersteunt me ook in onbekende richting voor. Het is mijn zonnebril waarmee dat ik rechtstreeks in het licht kan storen. Het heeft me opgeteld in slechte jaren, had me tijdens dat extra duwtje voor er te graan ook al dicht te worden. Nu zit ik klaar op het moment voor de inspiratie op te vangen die zonder dwang aan me wordt gepresent. Klaar voor het te grippen en kanaliseren in concepten dat ik via mijn pen transformeren tot geschreven teksten. Ook spreken is ik dat ik een muzikaal idee ontdekken, dat komen zetten in een concreet ontwerpelijke compleet orkest. Mijn ziel draagt 24/7 een heel hesje. Opkom voor de zwakkeren is deel van mijn levenswerk. En ik ben klaar voor al die nieuwe voorberekens. En ik schrijf me zoveel klanken neer tot dat nieuwe rijms. Het vindt soms tref je inspiratie aan in mijn bering. Ik zie niet protesten, daarom denk ik protesteren tegen labeling. Ik steen gevust omhoog, ik reik mijn hand naar voren. Iedereen is uitgenodigd, niemand moet hem anders voor doen dan dat die is voor door mezelf geaccepteerd te worden. Het draait om mutueel respect.
respect, de beleefdheidsnorm, eren, I connect. En zorgen ik je plan trekt, mijn pen is lekker camera die dicht te leven vastlegt. En inzoomt op de sleutelmomenten en aspecten die me s'nachts wakker doen en dat ik af en toe moet naar blad zetten. Uit mijn hoogtepunt schreef ik 24 rijms per seconde neer, like een Uzi deze kogels dumpt. Ik laat mijn concentratie los, dit hier van boven en storten me op de flow zonder een obsessieve bovendruk. Het is intuïtie die me leidt door blanke bladen, begeleid op lange paden die de rust alweer verzorgt dat ik mijn focus kan bewaren. Ook het pacen achterlaten die me liet deuren zetten, zes ook weigerachtig waren. Dus alles dat me lyrisch pijn heeft laat ik varen en kon nog doorboren. In tot diepe rijen kan ik bewaren, ook bevrijding wil naar voren van het nutteloze en de druktelozen. Onderweg is ter verrijking door de jaren. Ik couldn't just hem om mijn eigen in de gaten, vergeleken met een ander. Doe je twijfel en verandert je van eigens. Dus ik laat alles voren dat me stopt van zuwen dat ik moet zien, zodat mijn trots mijn eigen niet bewaren. Soms staat het naar een blad tot aan mijn refs manifesteren. Knie de tekst tot de letters de werkelijkheid imiteren. Met momenten zie ik genegen voor iets hek te integreren. En vertrek ik uit verbeelding voor een vers te initiëren. Kom verder met de tegens, het is veel meer dan wat gereutel. Soms anachronistisch lijkt de dinosaurussen van Breugel. Niet te snappen hoe dat kan. Je weet niet of dat waar is, hoe dat dit hier in elkaar zit. Al was de hologram, maar hij lang genoeg lustert. Zie de sleutels van je ogen, want de kracht en de magie vol gebeuren niet te ontlopen. Geen neuvel of kopen, het treuzel, ik lopen vooruit. Geloof me in gekeuvel, kon ik een strofe voluit. Over en uit, ik zie sowieso een nieuwe student die tracht de kennis binnenin te verenigen met zijn stem overtuigd. Naar mijn gevoel al levenslang correct zit vertrouwen ik louter op mijn intuïtie, al ik mijn rap spit. Als zo ontvouw ik een visie met rauwe precisie. Op authentieke missie voor mijn flow in een vertrouwelijke exhibitie te demonstreren. Ik demonteer mijn gedachten voor mijn innerlijke gang te renoveren. Dat is de hang van zaken, ik accelereren ook een beat horen. Ik zie je geel aan het relaxeren, lijkt dat ik wiet smoren. 4 torens in mijn hoofd, trotseren de duisternis en werpen licht op de zaal. Een moment dat niet meer juist zit. Ik rup met mijn pen op zoek achter wat klanken. Elke stap dat neerzetten is op schouders van giganten. Daarom wil ik hele generaties overloos bedanken voor het onderzoek en de moed voor nieuwe routes te plannen. Ik hoop moois mijn eigen steentje bij te brengen waarmee dat verder kan gebouwd worden. Ook lenen dat mag zin dat ik van waarde blijven. Dat het winkeleren van de dingen dat ik zelf ooit gekregen. En dat nu deel omdat het mijn oprechte hol met. Ik wil niet raam, maar 6 tot maar 1 twinse dag beter gemaakt. En is mijn missie geslaagd, al heb maar 1 nummer geschreven die van waarde bleek te zin is dat voldoende. Al voelt dat in essentie niet afdoende. Ik zoom net mijn blad totdat ik de pixels van de letters zie. Ik doe een minuscule aanpassing, maar je merkt het niet op het directe wisselmodel. Deur dat ik het tekst net een eigen en unieke archetype die het kenmerkt. Soms zie ik afgeleid om lang trachten met de punt van mijn pen te breien doorheen de schaal van het kosmisch ei. Golfsgewijs waarop alles in ups en downs, maar al heel mijn leven verkies ik de dieptes van de underground in plekken van de pijn die zorgen dat je nooit de top bereikt. Want het is maar mijn balans dat de pijn op de verlossing liet. Ik stijl mijn honger met Turks fruit, like Billie Holiday. Mijn raps zijn naturel, binnenkort ik de Jan Wolkers prijs. Soms zit ik like te midden in een carousel van nieuwe woorden die mijn oren prikken. Like al was de geld, dat klinkt vanuit de verte. En soms is verrassend stil. Gelijk hoe dat ook is, ik zoen het nooit niet anders wel. De klanken tellen me tot op onbekende hoogtes. Ik verlies de controle over ongeremde strofes. Zo ontstaan veel al spontaan, zonder een echte focus. Maar deur alles los te laten richting onbestemde modus operandi. Nu is ik zo weinig mogelijk nog anti, nu is ik professioneel, ductief en actief bezig met mijn stil. Dus vermogen is gigantisch, zo we echt voluit kunnen gaan zonder de nood aan een garantie van vooraf. Dat alles op zijn pootjes goocheland zijn aan het einde van de rit. Het is inderdaad zeven dat je sowieso de kans krijgt de toekomst te boetseren. Uit de twijfel kan bezweren en geloof dat je je kracht ziet. Hij hoopt om arrogantie of pedantie, maar vertrouwen dat je niet veel meer kunt doen dan op het nu verder te bouwen. Iedere seconde brengt me verder van mijn afkomst. Nee, iedere seconde brengt me dichter bij mijn afkomst. Dus tuskom, wetende dat je alles op zijn prooi krijgt. Dat je frikkers in een nooit niet zomaar iemand anders prooi zit. Alles is er al, we moeten alleen de bloed krijgen. Sculpteren is niet meer dan bevrienden van de schoonheid die al jarenlang te slapen ligt. Onze eigen subjectieve ervaring is krachtiger en meer gewichtiger dan de objectieve situatie die aan de basis zit. Dus meesterschap vanzelf is de eerste stap op onze aardse rit. Ik adem in en voel de kosmos door mijn loon bewegen. Alles gebeurt met de reden, dus niet in komt ongelegen. Alles dan niet als aan duidelijk en voel me zo begrepen. Zoveel schatten liggen nog te wachten en gezongen schepen. Er zijn meer dan 300 wegen tot 6e 1 punt. En niet nood meteen, zodat ik gerust op reis kan. Buiten mijn eigen twijfel, alles is mogelijk, de kling
klinken in je zand, want het is een deur zonder sleutel op. Dus wat gebeurt er als je het zoekt, moet zelden echt vinden. Ditgene dat je wilt vinden is niet te spotten met dus netvlies. Je hoeft het niet te zoeken, maar herken uit op je wegrit of je blijven zoeken tot de dag dat je weet dat je het licht zelf zit. We moeten het juist er nog maar ontdekken van de dustere donkere lagen die de zon richting de grond trekken. Het leven is een plan dat je voor jezelf kan ontwerpen. Stap voor stap je celestiële verbond sterren. Je herinnert iets, maar pas het moment dat je het loslaat niet vast doet is onthouden wat dat je kapot maakt. Je rotsvaste mening onthouden van de dogma's dat je er geen leven verzamelt in je hersenpannen en je borstkas. Die zelden regenschap of leggen om de woorden van de contrast. Trooi de mijn essentie om het ontlasten. Het is het traject die niet in teen stot van bombast, maar het volgen van de richting van je innerlijke kompas. Het kompas dat je ervoor open staat. Er is geen contact met je innerlijke zelf in een gesloten staat. Of voor je meerdere facetten kan met overdaad. Het gaat nooit komen zolang dat je het niet gelooft is waar. En ik zit hier niet voor het wien te overtuigen. Iemand anders zijn beslissing dat ik het me niet overbuigen. Het is aan mij niet voor bewust te scheppen. Op een plek en het dit had nooit en zeker een zin van het effect. Wat op je pad komt is omdat het wat betekent. Hoeveel kansen dat we weer twee utopen zijn verenigd in dit eigenste moment. En dit of ruimte over die je scheidt terwijl dat deze zinnen nu wordt uitgesproken. We zijn connected, te horen uitgenodigd voor de dans van het leven aan te gaan zonder eens te sloven. Maar het ritme van de beat, niemand is het verkoren. Maar wanneer ik zijn pad en we moeten het voluit belopen. G.S.C. Zie en ik en MSC, we zijn all friends, voel ze family. Halfweg op ons traject en het doel dat we niet is onderweg zijn, dat dus dichter bij onze bestemming dringt. Mijn stemmen klinkt like dat mijn ziel hem van binnen voelt. Ik word een gezegende flow die door mijn zin spoelt. Ik geef me over aan het moment en accepteren dat ik de kracht zelf bezitten voor te kunnen manifesteren wat ik in mijn droom bereiken wil. Door niet te tellen aan kleine obstakels of de verzameling aan mij niet meer grillen die af en toe de kop op steen. Dit staat stil doordat ik observeren en me concentreren op mijn vrije wil. Ik zit niet stil te krijgen, bluffen in beweging, alles trilt en vibreert. Dus zoet ik heb mijn beleving zonder mezelf te moeten censureren of beknoppen. Maar we in onszelf geloven, zijn we zeker niet te stoppen. Elke rail gaat ontpoppen tot een magnifieke boter vliegt. Of een artistieke kolibrie met de aerodynamica van de mathematica. Soms geloof het niet wat dat er ook een vloeiende te pennen ook een gebroken zit. Of ook ontstoken zie voor strofes te lanceren in de ether en bewogen zijn er overige redens. Ieder moment bevat zijn eigen charme dat vertaalbaar is. Ieder probleem bevat een oplossing die haalbaar is. Ieder speakerbed gaat slitten met de dit. En hoe lang dat je het ook probeert, je had de twijfel niet begrip. Overdrek je uit een soort metafysisch observatorium. Gelijk wat je probeert, dus de psyche is naïef. Wat de leugens gewoon is prefereer je en boven de waarheid. Ik skip met gegeel en plekken dat ik de naft te donker in het momenten dan courage missen. Bagage missen zodat ik op het einde van de rit vaak moet vast beslissen. We zijn hagedissen, niet regenereerd. Als je iets verliest dan is het weg en de route tot ommekeer is te vergeefs. De billen van de dit gaan nooit ze karakeren. Al de rest is dat we de lessen uit dus karma leren. Dat we niet juist te leren lief hebben maar ook lief geven. Dat we leren dat we niet zeggen, dat we niet weten. Dat we meer dan iets liefs zeggen, dat we vriend spreken. Dat we eerlijk kunnen delen wat dat we voelen en niet vrezen op een oordeel. Verken het alle, weet dat soms er om de hoek ligt. Wacht op een enkele val, wanneer je de berg beklimt gaat alles vanzelf. Dus laat dat los en leer bewegen door de donkere streken, zodat het niet plots overvalt. En je herraadt wit met de duister, je oefent dat tevoren hoor je innerlijk gefluister van een stem die je kracht heeft. Dat zorgt dat je weer in het licht zit, dus leer met die dagen om te gaan, niet de verlichting. Zit dat zo vriendelijk, dat is je speciale kracht. Gelijk wat dat er komt, blijf het os aan in je macht voor een ander te behandelen. Ik dat je zelf zo aan en blijf nederig. Verheft niet al te veel je stem, maar vertaalt zeker emotie. Vertaal het in het nu, want achteraf is de reactie en het gevolg ook dus te cru. Also bottel je ze up, frustraties en onzekerheden worden ze gelost op willekeurige gelegenheden. Toen hebben we zelf weinig controle over daden of de woorden die dus op het verkeerde moment verlaten. Toen zie slaafs aan het impulsief gedrag dat geen balans kent, terwijl dat wij in staat zijn voor op het moment te kasten en tot innerlijke rust. Alles dat je wil dat je zitten, maar is af en toe vergeten of te ver uit zicht is aanwezig, het is zeker. Dat beloof ik je, want ik van u zet alles dat we nodig hebben. Al hopen we en dromen vaak van zaken dat we willen, maar niet echt nodig hebben. Maar alles ligt in ons bereiken, we terecht voorover en te werken en te groeien, fout maken en leren, experimenteren en toen merk je werkelijke bloei. Het is
stap per stap en dag per dag geloven en vertrouwen en doen wat hij gaat en doe dat wat hij blindelings verhoudt. Wanneer ik zijn eigen tekstje legt te deel met de omgeving, een authentieke originele positionering in het geheel. Een puzzelstekstje uit de grote tekening die alles ooit omvat dat de rest dat we alleen zijn is louter het gevallen we de zaken zo bekeken, maar we moeten niet naar buiten richten en vergelijken. De rest maar één tweelijk uniek, jouw visie dus verlet je focus naar jezelf en niet op competitie. Hier kan alles doen en worden wat je wilt, hij mag gelooft en niet jezelf en van je innerlijke potentieel beroofd. Er is geen doel te bereiken vanaf een startpunt. Er komt niet productief voor je bezig goed maar afgunst. Hunt iedereen het licht dat je had goed en wat is iedereen. Dus pas op wat dat je een ander toe wenst. En dat is al makkelijk gezegd, dat weet ik ook wel. Maar meen tot in mijn kern, het is niet louter het wat ik voorstel. Ik ken ook dan het er geen struggle, massa's twijfels. Zo biedt dat het lijkt alsof dat het bestaan mijn kracht verbrizelt. Zit ik gevangen met al de vragen in mijn kop en ieder antwoord is vaag. Te braaf en veel te kort, zoveel vragen. Ze raken me, ze maken me kapot als het te lange bluffen hangt naar mijn kraan. Tot op het bot leg ik de latten soms te ogen. Of zie ik te klein en voor dat type bergen te kunnen trotseren. Hele alleen in mijn momenten is het of dat ik heel de wereld in mijn palm en op andere momenten just een balpen is lek of dat mijn aspiraties louter nog verval ken. Lik dat mijn levensinstrument alleen hem ook een valstem. Lik dat mijn trains er gedaan nooit niet verhaald en soms is het of dat ik uit de vleer spring zonder een valscherm. We kunnen niet binnenwandelen in een lege kamer. Zes dat we slapen moesten met maar vele trager. Geluk ga je nooit niet opsporen met de premiejager. Maar je kun je eigen verhaal vormen like een seriemaker. In solitude zoek het naar de steen der wisten al op tocht vanaf de eerste dag dat ze me leerden schrijven. Soms ik 7 mijls larsen kan niet in mijn kleine kring. Ik ken de pracht van de zon en ik moet niet meer bewissen. Er ligt een nieuwe dag te slapen in de middernacht. Dus kom ik hem wakker maken, het is de pracht die in de slummer. Dat moment voor het moment te transformeren en te revolutioneren. Het is het wapen van de stille kracht, je wil is macht. Of je het nu wilt of niet, elke dag zet ik verfstroken uit mijn schilderen. Die doodtaxes doorheen de dag verschillend zijn. Beseffen dat emoties komen en gaan en soms ongewenst of grillig zijn. Er is geen vast ram in te vinden, soms een plan. Het is het mijn gevoel dat ik beslissing pakken of land ervan. En soms zijn kilo's verantwoordelijkheid en dat is ambetant. Want het leven wees soms niet meer dan een cardiogram. En toch is het nooit zwaar, er is een erger ding dan doodgaan. Like dagelijkse leven leiden, wat hij moet er dood gaan. Maar dat is niet jos aan duidelijk of helder hoorbaar. De uiterlijke kenmerken kunnen niet je voortgaan. Voor tot begrip te komen, of als dan in de juiste richting honden. Zit ik soms te midden in een geschefte storm. Niet meer in staat voor ding te zien, like dat ze zin. Vele pitten in de wereld, geen dieper dan de min. En dat is logisch, jong pit is dieper dan een ander. En dat is hoe dat we het ervaren, kunnen nog niet na veranderen. Dus doen kan min werken, bouw ik verder. En wil ik mijn kiem sterren, wil ik garen het geloof en mijn zin scherpen. Kan nooit begin bladeren in het boek des leven. En het gevoel krijgen dat nooit meer een ander boek moet lezen. Nu besef ik eindelijk zo dat ik vroeger bestuderen. Al besef ik dat er nog zoveel is dat moet ontleden. Ik ben geblest met de situatie dat ik ken. Alles dat ik gekregen, alles dat ik zelf gegrepen ben. Ik kan alles in mijn leven kunnen voor niet meer mee waschen. Dus het draait niet om het doel, maar om gevoel en de intentie in het moment. Volledig en totaal engagement zonder verwachting of de hoop op een of ander rendement. Ik ben content, tevreden en gezegend. En ik weet dat fragiel is, dus zie het niet als vanzelfsprekend. Ik ben dankbaar voor alles dat ik vrij kan bewegen. Dat ik in staat ben voor te schitteren, al voel ik me soms verlegen. Ik ben dankbaar voor alles, de vrouw van mijn leven. En de liefste zonen dat de vader ooit al heeft gekregen. Ik ken nog mijn moeder en mijn vader, ken de steun en het vertrouwen van kennissen en van maten. Elke trek dat ik droppen kreeg ik zelf bevestiging en zotte complimenten. Dus moet niet en wil bewijzen of mijn presenten het bewijzen voor het verkrijgen van nodige affirmatie. Want dan kreeg ik sowieso de broodnodige confirmatie dat bestaan iets waard zijn. En zoveel meer dan dat je in de grote witte wereld nooit niet echt alleen staat. Ik ben geblest, maar nooit bij slapen in een speakerbed. Nu vind ik zocht te laat en ontwaken, kinderhiek en sterk. Schrijf ik tekst, louter op intuïtie. Weet ik dat gekomen, al was het vertrouwde traditie. Op mijn vertrouwen op mijn eigen en in een flow manoeuvreren op de golf surfen. Beest dat ik mijn rol accepteren, participeren in het geheel is just om mijn eigen ding doen. Niet eraan te ontsnappen aan de dagelijkse rimboe. Maar meeleven, integreren en kunnen meespreken over de kosmos zonder te moeiten. Pees dat leest eens. Er is zoveel in de wereld nog onbegrepen. Zoveel zaken dat we hedendaags verkeerd interpreteren.
Ieder die dacht dat in het verleden just de fictie is, het is zelden op de hoogte gebracht van de schat van Priamus. De meeste mythes kruipen onder het vel, omdat ze via verre echo's gekende verhalen is vertellen. Zoveel archetypes die nog steeds bestaan, zoveel gedragspatronen dat mensen dagelijks moeten ondergaan. Komt er ooit in ons bestaan nog een tweede steen van Rosetta of Rosetta, of veel Lester dat we eigenlijk niet verstaan. We hebben als maatschappij geleerd van Sisyphus. Zijn we gedoemd voor ons al verder in het niets te kruipen? Natuurlijk niet. Dom denken is dood pezen. Nu je aan het leven zit, kun je niet gissen aan de dood pezen. Het is doordat het ooit gaat eindigen dat worden het, dat weet ik wel. Maar in het moment moet je leven en verwoorden vet. Stille staan is enkel nuttig bij reflectie. Met je beide voetjes op de grond, doe je nooit zo'n inspectie. Ga je een stap vooruit, maar blijf je vast in de vicieuze cirkel. Lik of dat je hem balans kan vinden met geneugde middel. Maar die loop is een spiraal. Een echte loop bestaat niet. Je kunt nooit twee keer in de zesde beken stappen, dat gaat niet. Je moet zoveel keer proberen, iedere keer wat anders in. Omdat al de details in de situaties veranderd zijn. Dus kan het niet dat elke dag evenveel als chance hebt. Soms zien we niet eens duidelijk over nieuwe kansen. Maar je nerten weet het, ze is zeker gelijk. Maar je noordeel is zoveel sterker dan de realiteit. Dus zodat je je ding bekijkt, had het zich manifesteren. Het is dus zodat we zijn realiteit co-creëren. Hoe zou ik kunnen zeggen dat ik kijken waar ik ontlukken. Ook al speelde ik vloeiend sax, we zitten nog niet van blazen of tutten. En dat is best, wat van elke gram aan kennis moet je benauwd zien. Dat die niet wordt omgezet naar een praktijkgerichte houding. Toen is de lessen niet geleerd, dan komt die weer in het dubbel. En is dubbel zo hard voor ze te trotseren. Hou je in de ogen van jezelf en zelf promoveren. Wat van binnen weet je dat je alles kan, als je zult integreren wat hij weet. Want ieder weet dat suikerbucht dus ziek maakt. Dat niet respectvol is als je zomaar uit de biecht klapt. Dat de tv er is voor ons te programmeren. Dat we het in essentie goed en beest aan anderen creperen. We investeren collectief in onze ondergang. We neigen naar extreem en plekken dat de gezonde drang die in ons zit te balanceren. We doen de strand, schep is al jaren aan het zingen. Toch is het niet onbemand, maar ze want feesten op het dek. We zijn voluit aan het rippen, want het water staat te zin niet al lang al aan onze lippen. En toch geven we geen fuck. Of dat zou je pezen, of we zeten over heel onze planeten laten reizen. Wees dat we hier quasi niet weten. En dat is amper voeding, of we het willen of niet. Wij zouden botsen en boetedoening. Om die rapper gedrag wisselend te lopen missen. Houden richtingen plekken die heel ontrokken is van voeling. Mok op up, we slaan er dus wel duren. Zolang het dat we nu doen wat dat later niet meer gebeuren kan. Zorg dat je situaties niet meer laat gebeuren. Dat we collectief betreuren, voor dat ze aan is geheugen klam. Ik heb mijn teksten nooit niet doorgedramd, maar door de drang nog meer ze geen zin. Zo zijn al wezen, soms al urenlang en stomme nummers dagen op repeat. Ik vraag niet te veel, juist dat je als fan kan dagelijks genieten. Soms ook fabelachtig diep, lik dat beest wel met olie zit. Soms komen de teksten in een ogenblik, ik zo een overzet. Like Aristoteles, ik interne dreven voor de basis bloot te leggen door mijn geestelijke bodemdrift. Ik word verleggen en ween totdat de puzzel klopt. Zoveel nummers dat ik geschreven en die niet zijn uitgebracht. Op het moment dat je start met lusteren, verschuif je de volumeknop. En is de max dat je toevallig op een lagune botst. Ik kan uit de bocht, maar ik druip me zelden of ik blijf me halen. Ondanks de discipline mesten voor mezelf te stoppen, makken stil vast. En toen stek ik kilo's aan criage in een metafoor te rotten van een speldeknop. Het is in me niet meer dat we het maximale bloed leggen, want voor tot de kern te komen moet je meestal maar op woord zijn. Al is dat verre van een makkelijke opdracht, want een matroos kan ook niet als aan alles goed aan boord leggen. Waar is de upstap waarmee dat je naar de sterren richt? Waar is die innerlijke telescoop waarmee dat je verder kijkt? Vaak kritiek op mezelf en mis het mededogen. Ook al hopen zee, zoek ik zelf op een zeehoop. Geef me over aan mijn blad voor resultaten bogen. GPS zegt ik moet me op eigen kort beroepen, maar ik wil vooruit gaan. Het is een proces op je dat je op de proef gesteld wordt en komt tot het besef. Hoeveel woorden dat ik ook ben, raak het niet uitgeblust. Hoeveel uren dat ik ook slaap, raak het niet meer uitgerust. Hoeveel energie dat ik verspil, raak het niet uitgeput. Dus het is een paradox die me nou wentelt en me nu bedrukt. Ik uit me op een instrumental, dat is mijn therapie. Ik stel een vraag bizar dat me gegeven zijn. Wat is de reden en schuld er een reden achter alles of ze sommige zaken gewone reden vrij? Dat weet ik niet, ik pees dat ik het nooit ga weten. Hoe sterk dat de leeuw ook is, je ziet hem zelden niet zo qua je brein. We bereiken niks, ze motiveert er angst. Dus het is niet omdat je kracht bezit dat je hem ook hanteren kan. Soms zit ik wekenlang vast in een momentopname en zie ik de dagen rap verdwijnen. Soms ook sterven van de stress en de rest gezet op erfgenaam. Dus vaak zoek ik dekking voor de zon in de schaduw van de wind.
Soms is mijn stemmelijk van glas gemaakt, de diabel doorzichtig. En elk woord breekt ook het verkeerd spel schechtig. Beweegt me toen hopen niks kapot te slaan. Voorzichtig in het stappen, wat wie weet wat we morgen staan. In de nevel van een transparante oppering. Voor het leven verzegeld, ik rails die nooit veel trans in. Maar slummeren in het drum van oneindige mogelijkheden. Zijn beslommering, die me nimmer een keuze geven. Maar verplichten voor de pen wat er nog nooit tevoren geschreven is. Ieder lettergreep omhelst een soort betekenis. Dat zelden te beleven is, belevenissen zijn niet meer aan het uitgevoerde plan van een vertelsel dat vergeten is. Mijn leven is een som van pijn en dan. Soms ik op zoek achter de woorden en het niks te verhalen. Soms zoek de wereld wil genezen en ik liefde voor al. Maar het zijn ook dan dat ik tot diep in mijn psyche verdwaal. Het is pivotaal en niet verslaafd door dat miserie. Dat je verwonderd blijft en kracht blijft putten uit de mysteries. Dat je beseft dat ik verhaalelementen net van tragedies. Maar voor elke kwaal bestaat er een remedie. Het is een komedie, ik zeg genieten voor te lachen. Maar soms zie me met een smile als ik verdrietig in gedachten. Tot diep in de nacht voer ik innerlijk monologen. Maar hoe ver dat ik zat en ik nimmer de hoop verloren op een nieuwe dag. Of was dat soms niet vanzelfsprekend, want te midden in het moment weet je vaak niet wat dat betekent. We zijn veelal blind voor de ware toedracht van het heen. En we zitten met ons hoofd in de toekomst of het verleden. Wat heb ik hier al geschreven? Zodat het van woorden zijn, zodat iemand kunt bekoren of hebben, zo te beladen zijn. Ik kan juist te delen wat dat er hier in me opkomt. Het is geen garantie dat een goed intentie ook geluk vormt. Dus ik excuseer me ook zo je dit berooft. En wat niet als dan kan doen wat ik beloofd. En het is niet omdat ik gedachten of concepten hier nu helder in mijn hoofd. En dat ik de chaos kan vermijden telkens ook eens naar voren breng. Communicatie is een vloed maar ook een zegen. En ik zeg een open boek waarin dat je lezen kunt te schrijven. Kunt al moeken soms heden zwart vertroebelen of negeren. Voor het duidelijk te maken blijf ik oeverloos proberen. Wat moeten met ons leven? Is er wel een bestemming of een vastgeleide planning? En het doel voor nog te streven of is leven al genoeg? Veel staat het voor te zin en niet jas aan te moeten presteren. Kunnen we water wel in wind transformeren? Ik zal moeten weten, zoek het declameren. Lude beroepen van de dagen en beroeping accepteren. Maar ook eerlijk zijn ze meestal ook aan het zoeken achter redens. Waarom dat soms is of zo is, het is moeilijk voor het te weten. Welke routes te betreden of trappen te beklimmen. Het is vaak zo dat je in het moment antwoord moet verzinnen. Wanneer is je duidelijk of makkelijk te omvatten. Maar de weg is minder hard, dat we stappen niet onderschatten. We kunnen ons voorbereiden op wat er nog moet komen. Of we sterk doen, ons best doen en zorgen voor de bron van ons geluk. Dus dat je kop niet jang dat het niet lukt of tegenzet. Want de slinger komt sowieso nog terug. Ik zoek nog hassen achter de verloren tijd. Ik zit ook maar ik, soms zit ik ook maar gewoon spit over beslissingen in het verleden. Maar het is voorbij, dus niet veranderd er vaste onder melancholie. We moeten vooruit, nog later, nog beter. En worden terug gaan zien in elke stap, elke gewoon millimeter. Het is een kleine dat schuld, het ligt meestal voor onze neuzen. Hoe dat we het bekijken is een essentieel, dus onze keuze. Het is complex, het is niet zo zwart of wit. Maar het is wel in onze eigen macht voor de duistere dagen te verleggen. Of dat pees ik toch, dat hoop ik toch. Dat we zelf iets van sturing en voordat we ooit moeten starten aan de overtocht. Iedere dag wil ik meer schijn dan de vorige. En op me niet zo lukt, toen tracht ik het brood nodig te doen. Zodat wel komt, is vrees niet voor de storm. Want elke dag is weer een kans voor je leven te vervormen.